Oh. Hoi. Goedendag. We zijn van Omroep Friesland van het programma Heer. Oh ja. En de vraag is dan, wat hing er bij jou boven de bank? Boven de bank? Ja. Weinig. Weinig? Ja, nee, serieus. Daar hing het weinig. Maar misschien toch even chat. Ja, natuurlijk. Kom maar even mooi. En hier is het bewijs. Dat is wel een beste borrelplank wat jou daar... Ja, zeker. Dat is een beste borrelplank. Zo. Ja, ja. Maar die wil ik wel voor ooractiviteiten inzetten. Ja? Ja. Wat dan? Ja, een soort onderzetter, hè. Oh. Ja, dat had de vrouw des huizes. Juist. Dat ding zo dan, hè? Ja? Ja. Zo'n Zeker. gigantisch ding? Ja, zo'n gigantisch ding, ja, inderdaad. En heb je dat op een stekwoon of zo? Nee, Okay. gewoon op het schouder. Ja, zeker. Oké. Ik zit ook wel eens achter haar om, dat ding. Ja, zeker, joh. Ja. Maar dat binnen details, dan kan ik net een volle minuut rijden, wist je wel? Dat was een grappig hoekje en Ja, zeker. Dat is het speelhoekje van de jongens. Daar zit ze dan, de knutseling. Die ene die is nogal behoorlijk knutselachtig, wist je wel? Oké. Vooral de jongste. Maar dit is van Ben 10. Dit neemt hij een Omnitrix. Oké. Een Omnitrix. Oké. Wat het precies was, dat weet ik net. Maar dat doe ik net de zaken. Nee. Hij vindt het mooi, dus wel? Leuk. Zullen we dan een bingo? Ja, salon aan een bingo Met de hele familie? Ja, met de hele familie. Dan Ja? gaat het gebeuren. Ja, zeker. Ja, dat Ja, Ian is de quizmaster dan. Dat is vaak de oudste. Want die houdt ervan om het daar goed te begeleiden, dus wel? Oh ja. Ja. Nou, dan zit de machine al met de tafel in elkaar. Ja. Wij wil zijn valse bingo. Ja, zeker. Veskes jongen. Ja, veskes jongen. Ja, je moet zo nog aan de bocht een beetje uitsnijden, hè? Oh ja. Ja.